Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Una de West-Ranamang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Kijkers, ik heet u van harte welkom en wij gaan dus vandaag de heer Henk Ramandenlau interviewen om te kijken wat zijn visie is als ondervoorzitter van de PALU over bepaalde zaken momenteel gaande in Suriname. Kijkers, ik breng u de heer Ramandenlau. En kijkers, hier zijn wij met de heer Henk. En zoals we weten hebben wij heel veel problemen binnen ons land Suriname. Een van de grootste die wij vaak dus zien en ontmoeten zijn de Monicartas. Dus wij gaan meneer Henk vragen hoe hij ook de ondervoorzitter is van PALU. Wat hij ziet van de Monicartas. Als hij ook erover kan vertellen als het goed in elkaar wordt gezet. Als de regeling ervan goed is, want we weten dat er heel wat zaken misgaan. Meneer Henk, hoe gaat het met u? Ja, het gaat goed. En nog gezegende kerstdagen zou ik zeggen. Dankjewel, hetzelfde voor u. Als we kijken naar de Monicartas, u heeft sowieso uw page gevolgd op Facebook. Zijn er heel veel gevallen wat betreft Monicartas. De mensen kunnen hun gelden niet ontvangen, ze hebben wel hun pasje of hebben ze geen pasje en ze kunnen ook geen gelden ontvangen, want er wordt heel veel gesjoemeld, zeggen de mensen bij sociale zaken. Hoe ziet u dit alles in elkaar zitten? Het heeft allemaal te maken met wat we noemen een bewuste beleidskeuze. Als we nou dus zo dat Monicarta een regel of een money nepai via Monicarta, omdat money nodig is. Want dat is vaak wat je hoort vanuit de regering. Als het gaat om vuilophaal of het gaat nou om problemen in de gezondheidszorg. Als eerste instantie is dat money nodig. En de tweede instantie ligt bakas aan dat die ja naar vorige regering. Vorige regering liep om die schuld, vorige regering is vorige regering dat die. En wat we zien, want aan andere zaken wat de regering doet, heeft men dus voor die zaken heeft men wel geld. Maar voor de Sansan-machine in een Pan-American kwestie, bij de man bij ondernemer gewoon $60 miljoen, Amerikaanse dollar weet dat. Begrijp je? Terwijl het totaal niet nodig was. Men heeft het gebracht in een soort public-private partnership project. En men heeft er alles aan gedaan, de man die schreef, alle soort wet, alle soort regel. Voor paia, eigenlijk ik had dat gewoon matief de man. Ja. In het geval dus de ondernemer die met Pan America te maken had. $60 miljoen de man paai, nee sorry, $80 miljoen trappen de man paai. Ja toch? Terwijl wat we zagen is dat de schulden bij de ziekenhuizen, met name het academisch ziekenhuis, was nauwelijks $1 miljoen. Begrijp je? Dus het zijn bewuste beleidskeuzes die deze regering doet, waardoor er geen geld is voor zaken waar die samenleving behoefte aan heeft. We hebben een andere kwestie, de openmarktoperaties, onder toezicht oog van het IMF, zogenaamd om SRD's af te romen uit die samenleving, maar dat de man collega uit. Vorige regering had te veel SRD's in omloop gebracht. Dus deze regering moest die SRD's uit die samenleving halen. Ondertussen, hoe zie je dat de man paai bijna 60 miljard en het loopt dan op tot bijna 7 miljard SRD aan rente aan gewoon een kleine groep van bankiers en verzekeraars die hun SRD's kunnen brengen bij de centrale bank en dat zogenaamd kunnen beleggen tegen een rente die zij zelf mogen bepalen. Begrijp je dus? Je ziet dat jasa dat de maal, lijkt bogo money. We praten over bijna 7 miljard SRD.
terwijl voor vuilophaal, wat nauwelijks 500 miljoen RCD is, hebben ze dan geen geld. En op het moment, de man moest leggen uit hoe zij de vuilophaal niet doen op dit moment, of waarom de ondernemers die verbonden zijn met het ophalen van vuil niet zijn betaald. Nou, je dat de man kon leggen uit, ja, maar una money, want vorige regering, die regering, dat die de schulden zouden te hoog zijn opgelopen, alles wat uitleg ik zie. Maar je ziet dat die trasan in de map money. De president gaat naar het buitenland. Begrijp je? En zeker met betrekking tot Money Carta, en ik heb niet helemaal in beeld hoeveel dat het totaal is in het jaar, maar het kan nooit meer zijn dan een 300-400 miljoen SNE. Begrijp je? Dus het gaat niet om grote hoeveelheden gelden. Als we praten over sociale problemen waar die samenleving mee te maken heeft, die je eigenlijk, als je een andere keuze had gemaakt als regering, je bent los dat probleem langer denkbaar. Ja. Begrijp je? Dus zoals wij het zien, het zijn bewuste beleidskeuzes die veroorzaken op dit moment een heleboel problemen in die samenleving, die eigenlijk bij een andere beleidskeuze al langer opgelost had kunnen worden. En als we zien, als we kijken, we leven in een democratisch land, maar moet het zo zijn dat wanneer het volk opkomt of er is een activist die iets zegt dat eigenlijk op waarheid berust, dat het zo moet zijn dat die persoon of zo'n doelgroep zijn mond wordt gesnoerd door de regering? Hoe zouden wij eigenlijk, dit mag eigenlijk niet, maar hoe kunnen wij dit vermijden om toch wel de regering te wijzen op hun fouten? Luku, if de aan die cijfers staat, dan zegt het iets over die bestuurder toch? Ja toch? Want hij had ook ervoor kunnen kiezen, om wat voor een reden dan ook, dat een journalist of wie dan ook, een activist die kritische vragen stelt of kritische opmerkingen maakt. De bestuurder had ook kunnen kiezen voor een oplossing van kon dat van kostdom, kotaki, sana probleem. Ja toch? Ja, inderdaad. Dat is als je dus een democratische inborst hebt van elkaar aan een moeilijk wordt. Als je in ieder geval democratisch ingesteld bent als een bestuurder. Maar ben je een bestuurder die zo belang van een groep of friends en family loting, dan begrijp je dat zo'n bestuurder niet gebaat is, in ieder geval niet gediend is met kritische vragen of kritische opmerkingen die gemaakt worden in de samenleving. Dus die maar gaat proberen om zo snel en zoveel mogelijk dit soort kritische opmerkingen en vragen in te dammen. Ja toch? En mensen gaan opgepakt worden, opgesloten worden, al is het maar tijdelijk. Hè? Gewoon voor intimideerde man. Dan kon je de kritische opmerking zien. En als het even kan, zie je dus dat er gebeurt in die samenleving, is dat ze zelfs fysiek worden geïntimideerd. Dat staat toch gewoon toeleesbaar. Dus ja, ze dan een vicepresident. Dus het heeft te maken met de inborst van de bestuurder. Laten we daar in ieder geval eens over zijn. Want was zo'n regel je mee naar een democratisch bestuur, ja toch, of een democratisch stelsel. De forma contra en maakt die en dan vindt dat man moest doen als hij moet doen. Of je daarvoor regels moet overtreden of niet. Dus het gaat erom op de eerste plaats dat die inborst van de bestuurder dat het verkeerd is. Dat hij zijn hart niet op de juiste plaats heeft. Terwijl van wezenlijk paden, eigenlijk zijn je moest doen, je moest karma konak tafra. Als je een probleem of pressie, dan moet je op de eerste plaats de mensen die met het probleem te maken hebben, die moet je aan tafel brengen. Zoek een oplossing naar de man. En wat hele oplossing, de mogelijk door de eigen bijdrage van de mensen die betrokken zijn bij het probleem. Dus wat hele sansa, ik kost me hele money op dit moment. Ik kost me hele money, omdat een bestuurder is zoeken een fasie, een oplossing, per een trauma ondanks wat die money extra. Begrijp je? Maar als je een bestuurder hebt die democratisch is ingesteld en die oprecht bezig is problemen met de bevolking, voor de bevolking op te lossen en vooral samen met de bevolking op te lossen, want verkiezingen door dat we gaan het samen doen. Ja. Zij aan zij, schouder aan schouder, want de politieke partijen, ik weet takas aan dat, die zij aan zij, schouder aan schouder. Maar op het moment je ziet dat man kon macht die, dat man op 26 zetels in het parlement, of de man op meerderheid in het parlement. Op het moment dat man kon macht die, zij aan zij, schouder aan schouder, en dermorgen, zeker als het gaat op die momenten binnen man kan komt je money. Ja toch? Dat zie je ook onder deze regering. Dus
Het heeft te maken dus met hoe zie je problemen opgelost. En like van Palu taki, kan je maar kunnen vragen. De probleem staat in de samenleving, maar een probleem, je kan zeggen, de helft van die oplossing zit bij het betrekken van de bevolking bij het oplossen van die problemen. Dat is wat wij zien. Of er nou problemen zijn in het bestuur, via resortraden en districtsraden, of het is problemen, of zijn problemen in het onderwijs, door de leerlingen en ouders te betrekken, of het zijn problemen in de gezondheidszorg, de patiënten te betrekken ook, maar ook de veiligheid in onze buurten en wijken. Je kan een heleboel buurten en wijken veilig maken en Sawetaki tot sociale woongemeenschappen maken, waar iedereen betrokken is, Isabi, waar je niet te maken hebt met mensen die in een wijk wonen en die eigenlijk vergeten worden, oude vandaag, kinderen die dreigen op een verkeerde pad te geraken. Maar waar je door die samenleving te betrekken een heleboel problemen aan kan oplossen. Dat is zoals wij als Palu het zien. Maar het heeft te maken dus met wat wij als Palu zeggen. Van Gwin draaien kondre. Ja, toch, want Gwin draaien kondre een soort fasie samen met elkaar tegenwoordig naar ouro politiek fasie. En ouro politiek, want taki, dat nou een politiek bestuur afas vat bij wetman leren in de koloniale tijd voor draaien kondre. Dat moet zo het karas aan ouro politiek. Ja, toch? Maar die Gwin draaien kondre, hoe Gwin draaien kondre vanuit de oude politieke zienswijze, dan is je de oplossing die is toch. Begrijp je dus? Want die oude politieke zienswijze heeft juist te maken met de kleine groep van mensen die bepalen, wat zo, een kolonie straan bedrijf toch? Ja, alleen maar een kleine groep van witte mensen die bepaalden voor die grote groep van die bevolking. Want die mannen waren hier om geld te maken. Geld die ze haalden uit de productie van die grote groep van die mensen die hier, als ze niet tot slaaf was, dan was het wel tot contractarbeider produceerden. En die kleine groep van mensen die namen die productie en dat namen met kwam met money naar Asanda. Ja toch? Dat ben de afaswa de maar met draaien kolonie. En nu teka een kolonie Abraham in 75, we zijn onafhankelijk geworden. Maar als je de bestuurder voor nu, teka schrift kwestie voor de wetman. En dan maar tang draaien kondre, gomolo vara lek van de wetman met draaien kondre. Want moment dat wij kunnen maken die shikba, een kleine groep van tegenwoordig elkaar, de man friends en family, hun belangen worden helemaal behartigd. En dat moest kijken. Dat als we doorgaan om op die manier het land te blijven draaien op die oude wijze, dan gaan we inderdaad op problemen komen zoals we die vandaag de dag in die samenleving kennen. Maar waar die bestuurder die aan de macht komt, niet eens in geïnteresseerd is voor los te maken. Tenzij de man kan met kopje money. Dan maken we een oplossing wat in de instantie veel te duur gaat zijn en die misschien maar half de oplossing gaat zijn. Maar anders gaan ze die problemen niet oplossen, omdat ze niet eens geïnteresseerd zijn om die problemen voor die bevolking op te lossen. Omdat ze geïnteresseerd zijn, omdat ze gedreven worden door die belangen van die kleine groep van friends en family. En als we kijken ook nu naar de koers bijvoorbeeld, die is nu een beweging. Je ziet een week dat hij misschien op 28 of 30 staat, nu is hij momenteel op 35. De mensen zeggen, hey, akkoord saka, mooi tori, maar het blijkt nog steeds zo dat de prijzen in de winkels hetzelfde blijven. En er zijn tal van mensen die soms niets te eten hebben. Bijvoorbeeld de mensen met moneykartas. Ze kunnen helemaal niet leven. Hoe ziet u en u als ondervoorzitter van Palu, hoe ziet u eigenlijk deze prijsopdrijvingen en wat betreft de koers? Het heeft te maken met elkaar beleid toch. Je moet een visie hebben hoe je dit land wilt inrichten. En zeker als het gaat om die monetaire situatie van ons land. Wat we hebben gezien is dat deze regering, ook deze regering, want de vorige regering heeft het ook gedaan, dat ook deze regering ervoor heeft gekozen om als eerste te rennen naar het IMF. Terwijl, wat wij als Palu zeggen, er zijn een heleboel opties al in die samenleving. Als je daar gebruik van maakt, al je een heleboel problemen zou kunnen oplossen. En wat we zien is dat opeenvolgende regeringen, die hebben de bevolking doen geloven
alsof Serena normaal zonder IMF. We moeten naar het IMF, hier is het. Terwijl er na 50 jaar onafhankelijkheid er een aantal zaken grondig zijn gewijzigd in de Surinaamse economie. En ano henkrang de lage voor Palo en Takasanga. Stukadem zijn wij elkaar statistiek. Stranaman, maka 50 jaar onafhankelijkheid, Stranaman spaarmoney, apmoney en kodredis. Ondanks het wanbeleid van de volgende regering hebben we gezien dat een bepaalde groep van Surinamers zijn inventief geweest, hebben hard gewerkt en die hebben heel veel geld gespaard. Als je kijkt naar de statistiek op dit moment, 2 miljard US dollar hebben Surinamers gespaard bij de particuliere banken in Suriname. Daarvoor zei de akkoord naar Pastrati Ewaka. Voor zei de akkoord waar lees je aga 40, dat is aga naar 28, dat is kring naar 35 nog. Terwijl we gaan door een zware IMF hervormingsprogramma, mede als doel om de monetaire situatie te stabiliseren. Ja toch? Dat nou voor het doel voor het IMF-programma. Ja. Dat pakken bijna voor 5 jaar die hard hervormingsprogramma van het IMF, zien we dat de koers is niet gestabiliseerd. Begrijp je? Dus kennelijk de massa en de Namakino, de bestuurders, die mannen hebben niet goed nagedacht over wat ze bezig zijn te doen. En dat we dat klik Palu, is dat je bent verplicht aan het volk om eerst na te denken, eerst zelf na te denken. Sana probleem. Wat zijn de oorzaken? Wat gaan we doen om die oorzaken weg te nemen? Hoe gaan we ervoor zorgen dat die koers duurzaam, dus blijvend wordt gestabiliseerd? Want de mogelijkheid dat dit ook. En samen zie je dat op een volgende regering, als een regering die is, maar vorige regering ook doet. De mannen denken, dit schreef je, anders dat de man kon leggen uit van de man ideologisch, de vorige regering dat er weer een ideologische partij, de NDP, een regering die is nou dat wat we herstelplan, maar herstelplan nog deficit, ja toch? Want als eerste zijn je dat zou de man doen, de man loopt aan IMF. En die onderhandelingen met het IMF hebben veel te lang geduurd. Omdat deze bestuurders ook heel slecht hadden nagedacht over wat ze zouden eigenlijk moeten doen om dat financieel probleem op te lossen. Dat eigenlijk IMF bepaalt jullie toch, zou je moest doen. En een van die zaken wat we zeggen, 2 manieren om de koers te stabiliseren. En dat is wat wij ook meenemen in ons verkiezingsprogramma voor 2025. Dit hebben we gezegd in 2015, toen de vorige regering aantrad. En die vorige regering heeft hearings gehouden. Ik weet niet of je dat kan herinneren. Onder leiding van ex-president Weidenbos. Deze regering trad aan, heeft ook weer hearings gehouden. We hebben als Paolo daaraan deelgenomen. En toen hebben we deze oplossing opnieuw aangedragen. Men heeft er niks mee gedaan. Maar die oplossing is er. Die opties zijn er. Namelijk 1. Er zijn inkomsten op dit moment, voldoende inkomsten. De staat heeft op dit moment voldoende inkomsten en we gaan het blijven herhalen. Om een heleboel problemen die er zijn in de gezondheidszorg, in de energiesector, in de sociale sfeer, Modicarta-probleem. Al deze problemen kunnen opgelost worden als je de huidige inkomsten van de staat op een verstandige manier gaat gebruiken. En niet je laat leiden op de eerste plaats door de belangen van een kleine groep van friends en family om je heen. Want aan elkaar dit soort moment, je kon dan maken, als eerste instantie je doet, je kinky, de statuten van staat om je vrouw als president daar te faciliteren. Yes, je verstaat zij op dat ook. Dus iedereen denkt van je moet los op dit probleem van samenleving, Abi. Je bent niet los van een probleem op, zal je privé Abi op dat moment. Dus je gaat niet komen op die oplossingen die we dan als Palu aandragen. Een van de eerste oplossingen, een van de eerste zaken die we gaan doen als Palu, als we zeggen, als we de komende regering aan de macht komen, is de inkomsten van de staat, de huidige inkomsten van de staat, op een verstandige manier besteden aan problemen oplossen in die samenleving. En een van die inkomsten, dus dat heeft volgens aan het staatsolie heeft de afgelopen 2-3 jaar bijna 350 miljoen US dollars aan dividend gestort voor de staat. Mede op grond van
2 mooie goudovereenkomsten waar wij ook als PALU verantwoordelijk voor zijn geweest onder de regering Bouterse Amarali, de regering Bouterse 1. 2 goudovereenkomsten waar we in de Newmont operaties voor 25% actief participeren en in de IM Gold operaties, tegenwoordig overgenomen door Sichin, voor 30% actief aan participeren. Hele voordelige overeenkomsten die op dit moment ons zoveel opleveren elk jaar. Door deze inkomsten gewoon op een verstandige manier te besteden om problemen daadwerkelijk op te lossen in die samenleving, zouden een heleboel problemen die we nu hebben met moneykaarten, met in de gezondheidszorg, in de energiesector, zouden al lang al opgelost zijn. In het onderwijs, want binnenland scoren nog op uit dit al. Begrijp je? Dus dat is de eerste oplossing. De tweede oplossing zeggen we, Amonisa Saranamang no spaar, bijna 2 miljard US dollar. Mobiliseer 10%, 200 miljoen. Staatsolie tak de man mobiliseer een half miljard, bijna 25%. We tak mobiliseer 10%. Oké, kotaki, met staatsolie is het mogelijk om 500 miljoen, een half miljard te mobiliseren. Ja. We hebben onlangs gezien, een bank, Finabank dacht ik, of Hakrebank, heeft een obligatielening uitgeschreven voor 20 miljoen. Saranamang jaar 40 miljoen dollar die de man voor investeren. Saranamang, Surinamers hebben 40 miljoen dollar binnen een week opgebracht. Begrijp je? Dus als wij leggen uit, we zijn dingen niet uit onze duim aan het zuigen. En de oplossing zijn we tjakom. En ons is de oplossing die is toch. Trakondre zijn we tekelijk voorbeeld Dubai of Singapore of Karkong, van het Westen en Amerika. Als eerste tijd maar een financiële crisis. Als eerste zijn we doen, de mij faciliteert de man sa ap money in a kondre. Taka money e lusu e begin waka in a economia. Wanneer money je moet make more money. Dan fast fire moet het wel kondre. Begrijp je? Dus we zeggen mobiliseer 10%, 200 miljoen daarvan. Poten nog trustpunt. En ja, met staatsolie mobiliseer een half miljard. En mobiliseer zodanig dat je een groot deel van het geld gaat gebruiken voor oil en gas. Maar wat wij zeggen als PALU, gebruik niet alles voor oil en gas. Investeer voor mijn part 100 miljoen daarvan in de productie, duurzame, blijvende productiesectoren. Wat we noemen de dienstensector, toerisme, horeca, waar dat ook groeit, naar oil en gas. Landbouw, waar je vooral de verwerking van producten, dat gaat geld opleveren, diepvriesgroenten, karkong, maar ook de dienstensector. Wat wij zeggen als PALU, de toekomst van Suriname zit vooral in de dienstensector. Olie ook olie zijn we vinden ook binnen 20, 30 jaar. Ago zijn we met een money no. Binnen 30, 40 jaar ook ba. Dus we moeten ervoor zorgen nu, om met het geld wat we nu binnenkrijgen, om duurzaam blijvend te investeren, zodanig dus dat onze kindskinderen daar nog voordelen aan hebben. En we weten dat het money. We weten je moet kijken, verdienmodel zodanig, we weten radicaal anders. Want een bevolking dat is 600.000 toch? Ja. Dus binnen 30, 40.000 kan er zelfs 2 miljoen inwoners naar Suriname. Ja toch? Dus je moet voor 2 miljoen inwoners zo meteen inkomsten genereren. Dus dan gaan de inkomsten zijn we verdienen naar de agrarische sector of naar toerisme. En verdienmoeder moest krijgen grond, dat zou we taki radicaal anders. En zou we taki like PALU is op lange termijn 3 projecten. Eén is wat we zeggen de diepzeehaven. Wanneer dat die ook kan make big money. Vooral de probleem staat in naar Panama, naar die havens in het Caribisch gebied. Ja. Biggie boten kan komen zo en dan zetten de containers, de kleine boten die dan wel door het Panama kanaal en naar die havens in de regio kunnen gaan. Dan dat die kan make money. Singapore, die weet ik altijd een voorbeeld. Grote economie op basis hiervan. Wat tweede project, biggie project, omdat Suriname heel strategisch is gelegen, is een luchtvaarthub, een tweede Miami luchthaven of een tweede Schiphol, de moment ik wat daarvoor wil. Plein en Freco, maar je stap over. Dan moet ik trapleen, Freco naar Afrika, naar Europa, naar het zuiden van Zuid-Amerika. Of omgekeerd, dan moet Freco en Jason, maar ik plein naar Noord-Amerika, waar mensen overstappen
waar je een heleboel diensten omheen kan aanbieden, inclusief grote hotels, noem maar op. Een luchtvaarthub, tweede project, groot project waar we over praten om op lange termijn te ontwikkelen. En het derde project waar we over praten, maar dat heeft niet alleen met voor kijken verdienmodel radicaal, maar ook toe afvast van hoe recht dat onderin. Op dit moment wonen 90% van de bevolking woont maar slechts op 10% van het grondgebied. En 90% van ons grondgebied gebruiken we bijna niet. Terwijl, bij onafhankelijkheid, alle bestuurders hebben opdracht voor recht dat onderin in, zodanig dat we met gebruik van volledig grondgebied toch, die voor ontwikkelingsrecht. Ja toch? Dus, een koloniale inrichting voor Suriname, je moet kijken grondig in de komende 30, 40 jaar. En zo werd dat een nieuwe hoofdstad. Een nieuwe hoofdstad, niet hier op Meerzorg of Brokopondo. Een nieuwe hoofdstad in het verre binnenland. Dichterbij Kwamalasemutu, zo in Machine. Waar 40.000, 50.000 mensen wonen, nieuwe wegen komen naar Albina, nieuwe wegen naar Nikeri, nieuwe wegen naar Paramaribo. Waardoor dus het binnenland ontsloten wordt. En waardoor ook een heleboel diensten, waar de binnenlandbewoners die daar zitten op dit moment, voor hun die diensten te ver zijn. Scholen, gezondheidszorg, noem maar op, bankwezen, alles soort zaken, waar ze daarvoor nu naar Paramaribo moeten komen. Maar ook in de nieuwe hoofdstad, die nieuwe mogelijkheden biedt naar het noorden van Brazilië, waardoor je nieuwe markten kan aanbieden. En waardoor die projecten waar we over hadden, die luchtvaarthub, die diepzeehaven, ook veel grotere betekenis gaan krijgen. Begrijp je? Dus dat is wat wij zeggen als PALU. 1. De huidige inkomsten anders besteden. 2. Wat Surinamers hebben gespaard, mobiliseren en gebruiken voor korte termijn productieontwikkeling, maar lange termijn de ontwikkeling in vooral de dienstensector, die voor ons een heleboel inkomsten gaan genereren voor de generaties die na ons gaan komen. Ja. En als we kijken naar al deze punten, heeft de PALU ook dus nog andere plannen die ze willen implementeren in 2025 als we kijken naar richting de verkiezingen op? Nee, dus dit is wat wij als PALU de kiezers gaan voorhouden, is waar wij zeggen van de problemen die we nu hebben, twee manieren om het op te lossen. Eén is op de korte termijn, want wel een big probleem op dit moment, die eigenlijk, doordat we dus, wat ik dus al heb gezegd, gewoon door onze eigen huidige inkomsten op een andere manier te besteden, die problemen opgelost kunnen worden. Maar vooral ook op de korte termijn, wat we als PALU zeggen, de samenleving moet betrokken raken bij het bestuur van dit land. Dat wil zeggen, en we gaan het blijven herhalen ook weer, de districtsraden en de resortraden die we kiezen, bij elke verkiezingen, die moeten in onze ogen een grotere rol gaan spelen bij het oplossen van problemen voor de samenleving. In onze ogen moeten ze na de komende verkiezingen moeten ze een eigen budget krijgen. En hoe PALU het taki, kom je naar $5 miljoen in de resortraden, naar $10 miljoen in de districtsraden. Mek dan maar begin los op alle soort problemen zijn dit op resortraadniveau, op resortniveau. Of het gaat nou om het watering, of het gaat met problemen met oude vandaag, of scholen die geen faciliteiten hebben. Laten ze beginnen dat op te lossen met een klein budget. Koluku, we taki, kom begin ontwikkelen Gwendi, kom begin ontwikkelen een nieuwe cultuur. Dan begin ching, dat we zien pas aan je wakker. Een tweede ding, wat we zeggen, je kan die samenleving ook betrekken op in andere gebieden, wat we zeggen in het onderwijs. Stel wettelijk, want hoe PALU, wat doen wij samen aan de bevolking? En bij woorden moeten we het laten. We moeten het wettelijk instellen. Zo zien wij het als we zeggen als PALU, we moeten de bevolking betrekken bij het bestuur van dit land. Dan gaat het om instituten, manieren waarbij we het vooral het wettelijk gaan vastleggen. Aan het de van de regering dat Saka, maar 5 jaar, dan kan de nieuwe regering komen maar begin brokken de structuur. Wat we zeggen, stel het wettelijk in dat alle onderwijsinstituten, scholen, die moeten leerlingencommissies instellen. Ze moeten de leerlingen betrekken bij het bestuur op de scholen. Ze moeten de leerlingen daardoor verantwoordelijkheid leren dragen. Laten meedenken
De elkaar is dan een moeilijk woord in het Engels. Ownership. Dat ze voelen alsof ze eigenaar zijn van die school. Maar ook dat ouders worden betrokken op wat er op de scholen gebeurt. Door het instellen van oudercommissies. Want hun kinderen worden daar opgevoed. En ouders hebben die verantwoordelijkheid van opvoeding op de eerste plaats van hun kinderen. Die moeten betrokken worden op de school in het onderwijs. Maar ook in de gezondheidszorg. We blijven het herhalen. Op dit moment worden belangrijke besluiten in de gezondheidszorg genomen door de zorgverleners en een kleine groep van deskundigen op het ministerie van Gezondheid. Wat wij zeggen, de grootste groep van mensen, de patiënten, die worden niet betrokken in dat beleid. En wij zeggen, stel wettelijk in dat er patiëntenraden komen. Mensen met hart- en vaatziekten, laten ze een patiëntenraad oprichten. Mensen met suikerziekte, laten ze een patiëntenraad oprichten. Waardoor problemen die zij dan als groep van patiënten, de specifieke zorgproblemen waar zij mee te maken hebben, dat ze daar een inbreng in kunnen hebben om die problemen te helpen oplossen. En het derde ding wat wij zeggen als PALU is, we moeten meer investeren in wat we noemen gemeenschapontwikkeling. We moeten ervoor zorg dragen dat in de buurten, in de wijken, in de dorpen, in de Karpong, waar Surinamers wonen, dat als er op de eerste plaats problemen zijn in die gemeenschap, dat zij worden betrokken bij de oplossing van de problemen. En dat kan je alleen maar doen door bewust gemeenschappen te ontwikkelen, waar als het gaat nou om jongeren, hangjongeren, of het nou gaat om werkloosheid onder de jongeren, of het nou gaat om veiligheid, hè, dat je op de eerste plaats de mensen betrekt bij de oplossing die je denkt dat het doorgevoerd moet worden. Dus dat is zoals we zeggen als PALU, als we praten over wat gaan we doen na de komende verkiezingen. De huidige inkomsten anders besteden. Op de tweede plaats, de samenleving moet meer betrokken raken bij het bestuur van het land. Waardoor we ook een heleboel andere problemen, zoals corruptie. Een van de belangrijkste oorzaken van corruptie op dit moment in Suriname is dat een kleine groep van mensen in allerlei achterkamers hele belangrijke beslissingen nemen, die de hele samenleving aangaan. Door meer mensen aan tafel te brengen, halen dat soort besluiten uit die donkere kamers. Waardoor meer mensen die verantwoordelijkheid nemen van oplossingen van grote problemen in die samenleving. Dus dat zijn de twee belangrijke zaken, wat voor ons een hele grote prioriteit gaat krijgen in de komende verkiezingen. En natuurlijk, vooral ook die waar we net over hadden, die lange termijnvisie. Je moet het land gaan besturen op basis van waarom gaan we met deze samenleving naartoe. We hebben als PALU daarom als eerste politieke partij een PALU-concept gelanceerd in april van dit jaar. En we hebben daarmee een discussie opgestart. Waar willen we zijn op lange termijn? En we hebben feedback van teruggekregen en we gaan het verwerken in ons verkiezingsprogramma. Maar het gaat erom dat we vooral moeten begrijpen, we kunnen niet het land blijven besturen op korte termijn belangetjes van allerlei kleine groepen van mensen, van friends en family, noem maar op. Want we gaan daarmee niet ver komen. We moeten gaan naar het bestuur waar we het land gaan inrichten op basis van een lange termijn visie. Een lange termijn visie die vooral ook breed maatschappelijk is gedragen. En wat wij als PALU zeggen, maak die breed maatschappelijk gedragen visie, verhef dat tot wet, desnoods. Waardoor elke regering die hierna komt, gedwongen wordt om datzelfde pad te volgen. Zodat we niet zien wat we afgelopen 50 jaar hebben gezien. Dat we een soort kringetje draaien, ene regering komt doet, de andere regering komt die stopt dat en dan een beetje doet de Egisani. Maar dat zal gevolgen dat baka 50 jaar, we vieren dat, we draaien aan de cirkel. Ja toch? En dat we los aan staan, we permissie eigenlijk worden ze niet gerealiseerd. En we na 50 jaar het gevoel hebben dat we niet echt zijn opgeschoten. Dus die lange termijnvisie moet breed maatschappelijk zijn gedragen en desnoods tot wet zijn verheven. Dank u wel, meneer Henk. Dat was best wel een hele goede uitleg als we kijken naar al deze topics. Over 5 maanden hebben wij dus de verkiezingen. En u heeft ook uitgelegd wat de PALU hun visie is, wat hun plannen zijn. Dus dan wens ik u daarin ook heel veel succes, ook u als ondervoorzitter van de PALU. En ik hoop dat al deze zaken die zich nu rondspelen in het land Suriname zich wel
eens dat mensen wel, de regering tenminste, al die zaken kan oplossen, want zo kan het wel niet doorgaan. Nee, dat klopt. Zo kan het niet doorgaan. En dat is dus onze boodschap voor de komende verkiezingen, waarbij we de bevolking oproepen en de bevolking erop wijzen dat in de komende verkiezingen zij de mogelijkheid hebben om een doorbraak te forceren in de Surinaamse politiek. En die doorbraak kunnen ze forceren samen met de PALU. Door op de PALU te stemmen, wat we zeggen, voor één Suriname radicaal anders. De oproep is dus aan de bevolking, forceer die doorbraak, stem PALU. Kijkers, en dat was de heer Henk. Ik ben Krishna Lakpad van Kulturu TV en ik wens u een fijne dag verder. Altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah, yeah. Blijf Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland.